Valbium est une ASBL qui vise le développement des filières biomasse. Dans ce cadre-là, nous sommes également facilitateurs bioénergie pour la région wallonne. Et pour cela, moi, en tant que chef de projet biométhanisation, j'accompagne les porteurs de projets de l'idée de départ jusqu'à la pleine réalisation du projet pour les aider à imaginer et développer leur unité. Le secteur représente 54 unités de biométhanisation à l'heure actuelle en Wallonie. Il en existe une trentaine de type agricole, donc comme ici. Il en existe également une dizaine dans les stations d'épuration publiques et privées et une dizaine qui récupèrent les gaz de décharge pour les valoriser. La cogénération permet de récupérer entre 80 et 85% de l'énergie du biogaz et la transformer en électricité et en chaleur. Et environ 80% des sites de biométhanisation en Wallonie ont des unités de cogénération sur leur site. Om ons energiesysteem duurzamer te maken zetten steeds meer bedrijven en organisaties in op biogas. Het lokaal verwerken van reststoffen tot energie betekent een valorisatie met hoog rendement. Ook in Gers in de provincie Luik is een biogasinstallatie gebouwd door de coöperatieve Biogaz Duo Gers. La mission de la coopérative, c'est de récupérer des sous-produits agroalimentaires, des sous-produits agricoles, les tonnes de pelouse des habitants de la commune, de produire du biogaz avec ces matières organiques et d'utiliser ce biogaz en cogénération pour la production d'électricité et la production de chaleur, mais aussi de valoriser cette chaleur au mieux par le séchage de plaquettes forestières et de produire un engrais organique de qualité qui retourne en agriculture. De coöperatieve deed een beroep op Eneria voor de realisatie van dit project. Het hart van de biogasinstallatie zijn immers 3 warmtekrachtkoppelingen die zorgen voor groene elektriciteit en groene warmte. In basis is een biogas-WKK eigenlijk niet veel verschillend van een klassieke aardgas-WKK. Technisch gezien moeten we natuurlijk rekening houden met de samenstelling en de kwaliteit van het biogas. En uiteraard moeten de motor en de componenten aangepast zijn aan dat biogas. Anderzijds op het gebied van uitbating moeten we anders dan bij een aardgas-WKK toch wel rekening houden met de vol continue productie van het biogas. Dat 24 uur op 24, 7 dagen op 7 doorgaat en dat we dus niet zomaar kunnen aan- en uitzetten. De installatie levert een vermogen van 12.000 megawattuur aan stroom. Ze draait ongeveer 8.500 uur per jaar. Daarbij is de betrouwbaarheid van de installatie en de kwaliteit van de service natuurlijk van zeer groot belang. Een van de belangrijkste parameters in die service is natuurlijk de opvolging van de oliekwaliteit. En die staat garant voor het optimaal functioneren van de installatie en het beperken van downtime. Als servicepartner denken we dan ook mee met onze klant en met zijn bedrijfsvoering. En een mooi voorbeeldje daarvan was de laatste revisie die we hebben uitgevoerd op een van de motoren. Door met 2 ploegen te werken hebben we de downtime van deze revisie kunnen beperken tot de helft van de tijd, wat uiteraard een grote winst betekende voor de klant. Biogaz Duo Gers heeft diverse klanten voor haar eindproducten. Ze koestert ook plannen voor bijkomende initiatieven die het rendement van de installatie nog zullen verhogen. Notre principal client en énergie verte, c'est la société SB Frost pour la partie électrique. Et nous fournissons 30% de leurs besoins, c'est l'équivalent de la production de 4 éoliennes sur un an. La partie chaleur est valorisée sur le site pour le chauffage des digesteurs et ensuite le solde est utilisé pour le séchage des plaquettes forestières et la fabrication des briquettes de bois compressées. Notre objectif est de vendre plus de briquettes compressées pour optimaliser l'utilisation de la chaleur de la cogénération.